we hebben de afgelopen weekend gespeeld tegen Curaçao en Bonaire. En dat doen we jaarlijks, proberen we een toernooi te organiseren. Dit jaar was het op Aruba, vorig jaar was het op Curaçao. En wij hopen dat we volgend jaar worden ontvangen door Bonaire. Nu was Curaçao en Bonaire waren hier, allemaal met een klein team. Maar we hebben nu 3 dagen toernooipret gehad met elkaar. Ik denk dat wij waren denk ik wel met een club van 24 man. En Bonaire kwam met 9 en Curaçao met 11 mensen zijn ze overgekomen. Oh, de wedstrijden waren echt geweldig. We hebben ze hard bevochten, laten we het zo zeggen. Bonaire was de gedoodverfde winnaar. Die hebben vorig jaar in Curaçao gewonnen. Die hadden ook de wisselbeker. Die zijn ze alleen vergeten om mee te brengen. Dus dat zullen we ze nog eens moeten afnemen als we in het Pinksterweekend, heb ik inmiddels begrepen, in Bonaire zijn volgend jaar. En dan nemen we echt de wisselbeker weer mee. We hebben wekenlang van tevoren getraind. Dat doen we elke donderdag met de senioren. Die wedstrijden die hebben we natuurlijk goed voorbereid. En uiteindelijk hebben we daar in de voorrondes goede wedstrijden gespeeld. En het spande er een beetje op, maar ons eerste team heeft uiteindelijk ook de finale bereikt en gewonnen van Bonaire. Het tweede team heeft in de halve finale gewonnen van Curaçao. Dus eigenlijk is Aruba nummertje 1 en nummertje 2 geworden van het totale toernooi. Nou, de jeugd die traint elke dinsdag en daar hebben we inmiddels ook een groep van bijna 16 kinderen. Die hebben ook een wedstrijd gespeeld tegen een mix van Curaçao en Bonaire. Dus die hebben eigenlijk ook een eerste internationale wedstrijd al gespeeld. Superspannend. Die vonden dat geweldig. Die hebben ook een hele mooie medaille daarvoor gekregen, uitgereikt door een vertegenwoordiger van Nederland en Oranjestad. En die trainen daar ook hard voor. Die waren heel enthousiast en die hebben ook uiteindelijk de wedstrijd gewonnen met 1-0 respectievelijk 2-0. De sport zelf is gewoon ontzettend leuk. Dus je blijft altijd gewoon een groot plezier om met elkaar gewoon sportief te spelen. Het is gewoon sport. Dus het gaat gemengd met heel veel lol en heel veel enthousiasme, maar ook gewoon heel veel sportiviteit. En wij als jeugd proberen we wel een beetje te groeien, hè, want er moet wel meer ruimte voor komen. Wij willen eigenlijk uiteindelijk toch wel weer terug naar ons eigen veld. Wat nu heel lang verbouwd is geweest. Of we moeten een eigen locatie gaan zoeken. Maar we zijn altijd de FFD heel erg dankbaar dat wij op hun velden mogen spelen. En dat blijven we ook doen zo lang mogelijk dat kan. Voor de rest hebben we niet heel veel plannen. Kijk, de volwassenen die komen en gaan. Dus we heel veel expats doen mee. Maar ook best wel een aantal lokale jongens. Dat maakt het team gewoon heel divers en gezellig. Dat is denk ik ook het leuke. Hè? Er komt heel veel nieuwe aanwas, maar ook heel veel kinderen van de verschillende scholen die komen mee hockeyen. Dus het is niet alleen maar een Nederlandse sport. Maar gelukkig kunnen we heel veel mensen bereiken die aan en afkomen bij het hockey. De trainingen zijn ook open om te komen. Hè. Probeer het eerst eens een paar keer uit. Vooral voor de jongelui is dat heel belangrijk die het willen proberen. En ook bij de volwassenen zien we dat er mensen vaak komen proberen en die dan ook blijven hangen omdat het zo gezellig is. Ja, er is geen drempel eigenlijk, want het kost eigenlijk... Wij hebben sticks, we hebben hockeyballen, we hebben eigenlijk alles hebben wij zelf. En wij faciliteren daarin. Dus kinderen komen gewoon, spelen mee, vinden het leuk. Nou, gaan na een tijdje kopen ze een eigen hockeystickje of ze nemen een hockeystickje over van iemand anders die eruit gegroeid is. Dus het is een natuurlijke verloop daarin. Maar nogmaals, er is geen drempel. Het is eerst gewoon gratis voor de kinderen die willen meespelen om te kijken of ze het echt leuk vinden. En iedereen is altijd welkom. Ja, we zijn eigenlijk heel makkelijk te bereiken via de website of via Facebook. Je tikt in Aruba Hockey of Hockey Aruba en dan kom je ons wel tegen. Dan klim je lekker in de WhatsApp met me en dan leg ik je uit waar, hoe, laat en wat verstandig is.